Wij willen vanavond pannenkoeken eten. Ja! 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 Nou, sowieso denk ik dat het heel goed is voor de mensen als ze zich meer verwonderen over wat er gebeurt. Dat je echt open staat voor dat wat er gebeurt in plaats van dat je overal voor afsluit. Dus als je dan de stad ingaat, zeg maar om sokken bij de HEMA te kopen, dat je toch laat verleiden om nog even in het gekleurde zand te spelen. Of even te luisteren naar de positieve berichten bij de jaarbetoging. Allemaal dingen die onderweg kunnen gebeuren. Uiteraard proberen we er iets moois van te maken en dat is heel gaaf om te zien. Dat het publiek het dan ook oppakt en snapt en dat het eigenlijk al meteen na één jaar ook een soort verwachting was van ik ben benieuwd naar de tweede editie. Wat voor ons de lat natuurlijk wel wat hoger legde, ja. Het zijn allemaal mogelijkheden, installaties, projecten om met elkaar in gesprek te gaan. Ja, dat individualisme dat schiet zo ver door dat ze kijken wel naar de anderen, naar hoe het moet en wat je zelf dan niet mag of wel ook weer moet doen, maar niet met elkaar of zo. Mensen spreken elkaar niet en dus die vinden dat heel goed dat dit en mooi dat dit op deze manier gebeurt. En waar het dan ook is, in een supermarkt of op straat, mensen kijken niet aan of we hebben gewoon geen contact met elkaar. Het gaat toch om mensen reageren erop, kijken elkaar dan aan. Dus je hebt toch, het is, ja, volgens mij is dat wel heel leuk voor zo'n stad om dat zo in beweging te krijgen. Ik denk dat dat gebeurt. Als je kunst in de stad, in de openbare ruimte, dat werkt natuurlijk niet als je daar een drempel hebt. En ik heb liefst als ze het mooi vinden, voordat ze überhaupt erover nadenken wat het is. Het hoeft niet als kunst herkend te worden. Dat vind ik helemaal niet nodig. Het is ook de lol van het spelen. En het is toch fijn als je dat kunt blijven doen nadat je kind bent, hè? Of als je groot bent. Dit zijn 8 slagbomen achter elkaar. Het heet Prohibido El Paso, verboden toegang eigenlijk, geïnspireerd op de stad El Paso, de doorgang van Mexico naar de Verenigde Staten en terug. En alleen is dit een doorgang die is te besturen door het publiek. Dus het publiek kan met de joysticks elke slagboom omhoog zetten of naar beneden. En tegelijkertijd willen er gewoon mensen door, want het is gewoon een openbare weg. En ja, gaat hij dicht, moet je wachten en moet je eigenlijk in conclave met degene die het bedient. En er ontstaat daar een dialoog die anders eigenlijk nooit zou plaats hebben vinden. Zo in augustus dan heel veel mensen komen terug van vakantie. Dat is ook een heel mooie manier om even opnieuw naar je omgeving te kijken. Dus als je terug bent van vakantie, dan zie je eigenlijk Nederland of Tilburg eigenlijk weer eventjes opnieuw. En dan denk je van, hè, dan, ja, en dan kun je ook weer verwonderen over hoe het eruit ziet. Zouden jullie het Binnenhof ook ooit nog wel eens willen kapen? Ja, ja, tuurlijk. Als ik ergens een keer de kans krijg om dat soort dingen te doen, zeker. Ja.